Hallo lieve Waterman, welkom bij jullie maandreading voor de maand maart. Kijk dadelijk even of dat video met je resoneert. Mocht dit niet het geval zijn, kijk dan vooral even bij je maanteken, venusteken of ascendant. Ik zal beneden in de beschrijving een linkje zetten hoe je dit uit zou kunnen rekenen. We beginnen dadelijk met twee overal energiekaartjes en vanuit daar gaan we kijken wat er voor jullie op tafel mag komen. Je bent een beetje aan het observeren hoe je hier verder in kunt gaan groeien. Ik heb hier tweesprong. Ik heb fantasie. En glinstering. Het voelt voor mij dat je gaat beginnen aan jouw transformatieproces. Dat je eindelijk op het punt gaat komen dat je een keuze mag gaan maken. Een keuze tussen wat nu nog een beetje fantasie lijkt, omdat je naar je intuïtie aan het groeien bent en het niet tastbaar is. Of ga ik vast blijven zitten aan een stukje materie, stabiliteit, buitenwereld misschien laten zien wie ik niet werkelijk ben. Dat ik een beetje mijn eigen anders voordoe als wie ik werkelijk ben. Want je zit hier wel degelijk in verbinding met het universum. Maar dit is spannend, dit is angst. Je houdt dan de touwtjes niet meer in handen als je dit los zou gaan laten. Omdat je niet weet hoe die verbinding verder zal gaan ontwikkelen. Of hou je dus vast aan hetgeen wat voor jou de stabiliteit biedt. Maar daardoor ga je dus niet helemaal eerlijk zijn naar jezelf, want je verschuilt achter een masker. Dus wat is voor jou belangrijk? Nieuwe stabiliteit neer gaan zetten is prioriteit nummer 1. Maar ga je het één doen of ga je het ander doen? De keuzes liggen in jouw handen. Dus we gaan eens even kijken wat dit voor jou kan gaan betekenen. Lieve Waterman. Oh, mijn kleedje die valt hier elke keer een beetje om. Door mijn microfoonstandaard. Hoe mooi de kaarten er eigenlijk uitspringen in twee groepjes. Oké, dit is dus het een en het ander. Oké, gaan we het eerst bij de glinstering even beginnen. We hebben de 5 van munten, de duivelkaart en de koning van munten. Dus de plek waar je op dit moment zit geeft jou een bepaalde stabiliteit. Maar diep van binnen voelt dit niet als volledigheid. Weet je dat je niet jezelf bent? Weet je dat je een keuze mag gaan maken? Maar ook van de andere kant ben je angstig om met bekrompen af te gaan komen. En het voelt voor mij echt op financieel vlak hoor. Het voelt echt dat je een knoop door mag hakken. Maar het is een toxische verbinding waar je op dit moment in zit. Dus dan is het aan jou. Van kies ik toch voor die stabiliteit. Maar ondanks dat het allemaal karma is. Laat ik het maar lekker allemaal voor wat het is. En ben ik dus gewoon niet gelukkig. Blijf ik een beetje in de kou achter. En wil ik eigenlijk het liefst weer naar dat warme nest toe. Het warme nest in mezelf. Want je kunt gewoon daadwerkelijk door de deur naar binnen. Om weer lekker binnen te gaan zitten. En op te gaan warmen. Maar je bent de controle een beetje dan kwijt. Dit is wat je kunt in controle kunt houden. Maar ze zeggen. Als ik dan kijk naar de kaart. Ik leg ze even zo neer. Want als ik dan kijk. Waar het naartoe kan gaan. Is het heel belangrijk om knopen door te gaan hakken. Je staat werkelijk op die tweesprong. Die tweesprong heeft ermee te maken dat je dus echt iets achter je gaat laten. Iets wat gewoon niet meer werkt voor jou. Maar dat is ook echt letterlijk alles dan achter je laten. Dus ook
de stabiliteit, je masker, het financiële stukje. Dus het is aan jou wat je ermee doet. Je gaat bepaalde innerlijke doorstroom laten komen. Dat je inzichten gaat krijgen waar dit nou voor nodig is. Wat dat allemaal is wat er nu op je pad gaat komen. Wat er voor nodig is om weer die stabiliteit te gaan krijgen. Om weer die balans te ervaren. Maar als ik dan kijk dat er toch ook echt wel een einde kan gaan komen aan een bepaalde verbinding waar je dus nu in zit. Is het dus belangrijk het achter je te gaan laten. Om eerlijk te zijn naar jezelf. Door die knoop door te gaan hakken. We gaan eens even kijken waarom deze twee er liggen. Oh, ja, het is me duidelijk. Ik weet niet of het voor jullie zo goed ligt. Dat je het zo kunt zien. Oké, dus we hebben de glinstering. We hebben de tweesprong. En we hebben de fantasie. Wensen die je uit wil spreken. Knopen die je door wil hakken. Je wil heel veel. Je wil dat er uiteindelijk iemand in je leven gaat komen waar je een stabiliteit mee gaat krijgen. Waar je een diepe connectie mee hebt. Die dit ook naar jou uit kan spreken. Misschien een romantisch iemand. Iemand die ook iets bereikt heeft in het leven. Kan zijn dat deze persoon een eigen zaak heeft. Of ja, toch wel op werkgerelateerd vlak sterk in de schoenen staat. Maar dan heb je ook weer dat je de andere uiterste wil. Dus je wil alles combineren in één persoon. Je wil alles gooien in een potje, mengen en daar één persoon uit laten komen. Maar weet dat dat niet altijd mogelijk is. Je fantasie slaat een beetje te ver op hol. Terwijl je de focus op jezelf mag gaan leggen om hierin te kunnen gaan groeien. Je mag zelf in je kracht komen te staan. Je mag zelf spiritueel verder gaan ontwikkelen. Je stabiliteit creëren. En vanuit daar doorgaan om die stabiliteit weer neer te gaan zetten. Maar dan is het dus voor mij even de vraag hoe ze dit verder dan uitgelegd willen hebben naar jullie toe. Want als jij op een tweesprong staat en bepaalde keuzes moet maken vanuit een karmische verbinding, is het belangrijk het lichtje naar binnen te gaan schijnen en te kijken wat er voor jou nodig is om daadwerkelijk ook echt iets helemaal achter te laten. Dan ben je niet bezig met een nieuwe verbinding. Dan ben je niet bezig met een nieuwe liefde. Dan ga je de focus juist naar jezelf verleggen. Want je kunt dus pas dit creëren, fantaseren. Ja, fantaseren doen heel veel mensen. Als je daadwerkelijk ook echt het oude achter je laat, het oude afsluit, je niet meer gebukt gaat onder deze situatie, je eigenlijk niet meer vasthoudt in die situatie, dat je daardoor je eigen blokkeert. De zon mag pas weer gaan schijnen als je daadwerkelijk dus ook echt hetgeen wat hier op tafel ligt in gaat zien dat dat niet meer wenselijk is voor jou. De zon mag weer gaan schijnen. Als jij pas in jouw kracht komt, als jij nieuwe inzichten hebt verkregen, als jij weet wat er voor nodig is om jou naar dit punt te gaan krijgen. Dus verleg je focus. Je mag je intuïtie weer verder laten ontwikkelen. En je fantasieën los gaan laten. En vanuit daar zul je een nieuwe doorstroom mogen krijgen. Ik moet zeggen, ik vind het een hele aparte reading wat ik hier op tafel krijg. Ze maken er ook echt een hele aparte wending van. Maar dat zal om een reden zijn. Ik ben slechts de boodschapper. Dus je gaat wel op het punt komen dat je weer in je kracht staat. Dat je weet wat je wil. Dat je die vruchtbaarheid weer voelt. Nieuwe dingen creëren. Vanuit de zon gezien weer. Maar als ik dan de zonkaart zie, dan voelt het voor mij dat nu pas die tweesprong gaat beginnen. Dat je nu pas voor een keuze staat.
En dat je richting de zomer of eind van de zomer pas op een punt gaat komen dat je daadwerkelijk ook echt pas dit los gaat laten. Dat het nog best wel wat voet in aarde heeft voordat het zover is. En het kan zijn als je getrouwd bent dat je dan pas misschien definitief een scheiding achter de rug hebt of wat dan ook. Maar je gaat in ieder geval alles achter je laten. Alles wat hier nog zoveel waarde voor jou aanbood, ga je loslaten. Want dat is materie. Je gaat vanuit een vernieuwde energie verder ontwikkelen. En daarvoor is het dus belangrijk ook echt in te zien dat er een afsluiting nodig is. Een rebirth kan gaan komen. Je eigen uit die patronen te weten te doorbreken. Achter het oude, ja, de horizon weer verbreden. Je verdriet op gaan lossen. En het wil niet zeggen dat als in die zomerperiode, eind van de zomer, bijvoorbeeld scheiding rond is, dat jij dit allemaal op hebt gelost. Want die zeer zit er nog, want die heling moet gewoon nog gebeuren. Er gaat echt wel een hele lange tijd nog overheen voordat dit komt. Dus probeer die fantasie dan los te laten. Dus er liggen best wel wat stukken op tafel waar je dus last van kunt krijgen, waar je dus eerst doorheen moet. En het zal niet altijd makkelijk zijn, maar ik weet wel dat je de kracht hebt om hierin door te kunnen gaan pakken. Het is belangrijk om dus een bepaalde, ja, die tweesprong echt vanuit jouw diepste van jouw hart te gaan maken. Jouw onderbuikgevoel, jouw gevoelens wat je daarbij hebt, om echt voor jezelf te gaan kiezen. Dus laat hetgeen los wat als karma, als les op je pad komt. Ga niet te veel weer dit creëren. Maar eerst naar je eigen groei en ontwikkeling kijken. En vanuit daar zijn er heel veel aspecten natuurlijk altijd wel mogelijk. Maar eerst union in jezelf. En vanuit daar kunnen de nieuwe dingen naar je toe gaan komen. Dus vandaag is dit in ieder geval jullie maandreading. Ik hoop dat je er iets aan hebt gehad. Mocht het niet het geval zijn, kijk dan vooral even bij je maanteken, venusteken of ascendant. Want het kan niet met iedereen resoneren. En dan rest me alleen nog maar jullie te bedanken voor het kijken en tot de volgende keer. Doei doei!